Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er is een grote kans dat in Nederland een negatief reisadvies zal worden afgekondigd voor de kerstvakantie. En dat betekent dat Nederlandse toeristen aan het eind van het jaar niet op vakantie mogen. In de Curaçaose toerismesector zijn er grote zorgen over die ontwikkeling. Verreweg de meeste toeristen op Curaçao zijn afkomstig uit Nederland. En als die voor enkele weken wegvallen, is dat erg moeilijk op te vangen. Belangenorganisatie Tjata noemt het zelfs desastreus als het reisadvies zal worden gegeven. Morgen wordt duidelijk of dat daadwerkelijk ook gebeurt. De Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft gisteren gezegd dat hij de banden met Curaçao, Aruba en Bonaire weer wil aanhalen. De verhoudingen tussen Venezuela en de ABC-eilanden waren de afgelopen jaren nogal bekoeld. Maar volgens Maduro beschouwt Venezuela de bevolking van de 3 eilanden als broers en zusters en is er veel liefde tussen de landen. Hij heeft zijn staf opdracht gegeven de banden opnieuw aan te halen op het gebied van communicatie, transport, handel en cultuur. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Als president Maduro zegt bereid te zijn om de banden met Curaçao, Aruba en Bonaire weer te herstellen, is dat een gouden kans en die moeten we met beide handen aangrijpen. Dat zegt parlementariër voor de man Eugène Cleopa. Volgens Cleopa moet de Curaçaose overheid meteen werk maken van het plan van Maduro, zodat het zo snel mogelijk werkelijkheid wordt. Venezuela heeft decennia lang heel veel betekend voor Curaçao. Niet alleen vanwege de PDVSA als exploitant van onze raffinaderij, maar ook in andere economische aangelegenheden en de relatie in het algemeen. Een groep van 23 dokters is een bodemprocedure begonnen tegen de beslissing van de overheid dat zij verplicht met pensioen moeten gaan op 65-jarige leeftijd. Die beslissing was genomen door de toenmalige minister van Gezondheid, Suzy Camelia Reumer. Maar de dokters zijn het daar niet mee eens en willen dat de rechter zich over de zaak uitspreekt. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Een groep van 23 dokters is een bodemprocedure begonnen tegen de beslissing van de overheid dat zij verplicht met pensioen moeten gaan op 65-jarige leeftijd. Die beslissing was genomen door de toenmalige minister van Gezondheid, Suzy Camelia Reumer. Maar de dokters zijn het daar niet mee eens en willen dat de rechter zich over de zaak uitspreekt. Parlementariër voor de fractie van de Man, Jao Plet, wil de leeftijdsdiscriminatie aanpakken die momenteel geldt bij minimumlonen. De fractie van de Man heeft hiertoe een voorstel ingediend. Momenteel ontvangt een 20-jarige 90% van het minimumloontarief. 19- en 18-jarigen krijgen respectievelijk 85% en 75%.
Jongeren van 16 en 17 jaar ontvangen 65% van het minimumloon. De manfractie wil dat voortaan al vanaf 18 jaar 100% van het minimumloon wordt uitbetaald. Het stationsschip Zijne Majesteit Groningen heeft haar operaties in het Caribisch gebied weer hervat. Het schip had uit voorzorg enige tijd haar bemanning in isolatie naar aanleiding van een coronabesmetting. De GGD Curaçao heeft de voltallige bemanning van het schip getest op COVID-19 en constateerde dat er geen nieuwe positieve gevallen zijn. Het stationsschip voert dan ook weer patrouilles uit voor Defensie in het Caribisch gebied. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.